Welkom, maagdmensen. Het is de maand van mei. In de maand van mei krijgen jullie joy en stability. Zeer, zeer positieve. Vier van staven. Succes. Feestjes. Feestje. Another positive energy. Start the bond. New start met je financial stability. Confrontatie. Je krijgt achter te komen iets wat mensen tegen jou gehouden. Dus this is good. Nou, maar het is een goed maand. Nou, twee positive energy. Alle energy is positief, omdat als mensen hebben geheim tegen jou, wil je dat weten. Dus dat is best wel positief. Maar wat is zo positief in this month is dat de confrontatie en de dingen dat was achter jou gehouden, het komt nou uit. Nou, je wordt zeer succesvol en een nieuw start komt met je financial status. En daar was heel veel geheim rond geld, oké, en het komt uit stability. Heel veel van jullie, nieuw huis, sommige van jullie gaat verhuizen. Sommige van jullie uit hulp te verhuizen. En ja, het gaat best wel. Dus maak mensen, ik vraag jullie begeleiders te laten zien wat jullie maakmensen moeten eerst even aandenken in de maand van mei. Nou, new start op de workfloor, new work. Sommige van jullie gaat veranderen van banen. Je besloten één op te geven, direct krijg je een nieuwe. New start in je financial status. Sommige van jullie krijgen een nieuw huis. Sommige van jullie wachten op een huis. Ja, het gaat best wel binnenkomen. Oké. Dus de gezelligheid, long-term status, yes. So, dus sommige van jullie maakmensen behind ook some sort of a werkgelegenheid of kan scheiden van een ramman. Omdat je behind ook je recognize dat deze persoon is niet goed bezig. Dan zien wij een nieuw start in de financial status voor een maag dat is in een relatie met een visgreep of scorpion. Dus je verlaat een ramboss en je gaat werken voor een water. Visgreep of scorpion. Oké, new start met deze boss. Liefde is getoond als jullie zijn op zoek naar liefde. Liefde is betoond. Heel veel van jullie gaat recognize als je bent in een relatie met een young crave. Geheim of van deze young crave is nou boven water gekomen. Mensen nou krijgen heel veel inzichten van wie een young crave is en wat een young crave heeft gedaan. Wauw, dus als ik had gezegd, dames en heren, je gaat van baan veranderen en is zoiets als, je zet één baan op en dan je krijgt direct een nieuwe baan, oké? Dus een nieuw start als je gaat kiezen te werken voor iemand dat is een visgreep of scorpion, het is best wel goed. Mensen nou komen achter wat een ramman heeft gedaan. Hij is in de omgekeer. Mensen recognize dat deze ramman doet some sort of zaak, maar het was niet goed. Deze man was niet eerlijk in de zaak, niet eerlijk. Sommige van jullie was getrouwd in een relatie, woont samen met deze man. Je beëindigt het en je gaat even deze persoon loslaten. Nieuwe start, omdat een visgreep of scorpion gaat je helpen om een nieuwe start op de voet om te gaan. Heel veel van jullie gaat recognizen dat een young visgreep of scorpion had een heleboel geheim. De geheim is nou out, oké? Dus maak mensen, we gaan even kijken. Een nieuwe start in je financial status, dat is best wel goed. Ik zie 2 keer hebben jullie een nieuwe start met je geld.
Nou, mensen krijgen achter te komen wat een jong visgreep of scorpion heeft gedaan. En ik zie geen nieuwe start voor deze persoon. Nou, ik hoop dat is niet je kind, omdat het is een jong visgreep of scorpion. Een heleboel geheim. De energie van ze moeten zichzelf nou confronteren, omdat deze young person heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. De raad van fortune komt op voor jullie maakmensen, dus jullie maakmensen krijgen terug een heleboel geld. Mensen nou recognize wat een stier heeft gedaan. Mensen krijgen inzicht en hebben ideeën van wat de stier heeft gedaan. Heel veel van jullie gaat verdienen met social media ondernemerschap. Het gaat best wel lukken. Dat wordt zo goed. Heel veel van jullie krijgen geld terug. Vanwege dat mensen recognizen dat een kreef heeft heleboel geld genomen. Dat was niet van... een kreef was niet goed bezig en hij had een heleboel geld genomen aan de volste benodigdheid. Oké? Dus mensen, een kreef moet heel veel geld even terug aan jullie maag gaan geven. Dus geld is hier voor jullie maag en de raad van fortune. Het is zoiets als iets dat gebeurt in het verleden. Het heeft iets mee te maken met een ramman. Omdat het is some sort of een zaak dat jullie maken een ramman hebben, ging niet goed. En je krijgt je geld terug. Hier zien wij een situatie waar jullie... This is vrienden, kennis of coworkers. Oké, en het is zo, het is sommige van jullie, je coworkers of vrienden of kennissen, wat ze hebben gedaan in het verleden, komt even bovenop. En ik zie een stier. Een stier heeft ze geholpen. De energie van de waterman, weegschaal of tweeling is hier. Mensen recognize dat deze persoon is niet goed bezig. Dus heel veel van jullie gaat nou achterkomen dat de waterman, weegschaal of tweeling was niet goed bezig. Some sort of a contract overeenkomst dat was creëerd. Een kreef heeft heleboel geld kunnen verdienen hiervan. Mensen houden vast aan een kreef om de geld terug te betalen. Oké, heel veel geld. Mensen recognize dat een kreef en een tweeling have heel veel geld verdiend vanaf some sort of a contractual overeenkomst. Een steenbokman en zijn vrouw is in heleboel problemen. Mensen recognize dat een steenbokman en zijn vrouw hebben geld verdiend aan de volste benodigdheid. Deze steenbokman en zijn vrouw hebben problemen. Heel veel problemen. Oké. Deze man heeft dingen gedaan dat was niet door de bocht. Oké, ik zeg steenbok, maar ik wil ook jullie maakmensen. Jullie worden zeer succesvol. Zeer succesvol over een waterman, weegschaal of tweelingvrouw. Deze vrouw is in de omgekeerd. Deze vrouw heeft iets gedaan dat was niet van op de hoogte. Deze vrouw heeft some sort of a contractual overeenkomst gecreëerd. Dat was niet gebaseerd op feiten. Problemen voor deze vrouw. Oké. Dan zien wij de energie van geen nieuwe start. Oké, some sort of a communicatie is nou boven water gekomen. Geen succes voor jullie maakman. Jullie maakman dat het gecollaboreerd of hebben gescheiden van een ramlie of boodschappenvrouw. Some sort of a rechtszaak dat jullie maakman hebben. Geen nieuwe, geen succes. Oké, dus informatie komt nou aan jullie maakmensen. En de informatie is dat ik zie dat jullie maakmensen gaat dadelijk staan op voor iemand en recognize de oneerlijkheid. Emotional beëindigingen is hier voor een crave. Omdat mensen recognize wat een crave heeft gedaan.
Heel veel van jullie maakt mensen is zeer emotional. Maar het is zoiets als je bent emotional omdat je ontmoet je iemand nieuw. En deze persoon laat je gewoon, je voelt zoiets als ik ben de waarde. Ja, echt deze persoon zie mijn. Het is niet dat deze persoon kijkt mijn door. Deze persoon heeft mijn echt gezien. Oké? Dus de outcomes is dat heel veel van jullie maakmensen gaat nou achterkomen wat een family heeft gedaan. Je gaat nou recognize dat een family heeft je in een illusie gebruikt. Oké, het is zoiets als het is een situatie wat je het niet verwacht van een family. Je kan your family of je kan iemand anders family, maar de energy of the team van Bochel is dat je gaat weglopen en je rug draaien aan een family omdat je recognize dat een family hebben twee gezichten of zo. En je recognize dat hey, is goed, ik ben goed. Ik kan op mezelf, oké? Dus dat soort of een situatie. Maar wat is zo positief is dat geld komt terug naar jou naartoe. En dit is goed. Nou, we gaan even kijken. De eerste week, de Raad van Fortune. En de Raad van Fortune is eigenlijk de raad van de karmatic wheel. En de raad van de karmatic wheel heeft mee te maken met oneerlijk spelletjes. Oké, en het heeft mee te maken met geld, met vrienden en kennis. Waar je komt achter dat vrienden en kennis was alleen voor geld. Oké, dus vanaf daar gaat jullie nou recognize dat, oh, oké, dus deze persoon was niet echt verliefd op mij, maar het was gewoon voor de geld. Dus sommige van jullie. Nou, mensen gaan nou recognize, it is a Stenbockman. Wat een Stenbockman heeft gedaan. Wat een Stenbockman samen met zijn vrienden en kennis. Nou, deze man kunnen zagen man, maar deze man kunnen dat het is deze Stenbockman heeft samen met vrienden en kennis iets gecreëerd. Dat creëert chaos en last voor jullie mensen, oké? Dan in de tweede week mensen gaan nou recognize wat de jong stier had gedaan. Mensen recognize dat de jong stier en zijn moeder en zijn familielid, zus en broer, en de vader heeft iets gedaan. En het is daarom sommige van jullie gaat weglopen van een family, oké? Omdat het is zoiets als je vriend. En ze had gecollaboreerd, want daar is een situatie waar een Steenbok man en een waterman weeskal of tweelingvrouw deze family lid of deze kennis, zus of broer, er is iets met geld, er is niet boven water met de twee mensen. En mensen nou komen achter hoe ze komen aan zijn geld en hoe ze geld verdienen. En ik denk dat is een situatie waar jullie komen achter dat deze mensen is niet echt gezeerd. En je gaat echt jezelf gescheiden. Omdat het zoiets is, je bent op bezoek bij je vriend of je vriendinnetje en je hoort de ruzie over wat is gebeurd. En je besluit, ja, ik wil niet hier betrokken bij deze mensen. Deze mensen is niet goed voor mij. Ik kan mijn leven niet starten met iemand dat ze ouders is in deze soort van situatie. Okay? Dan in de derde week, je krijgt heel veel geld. Is zoiets als geld komt terug omdat mensen recognize dat een waterman weeskal of tweeling vrouw creëer some sort of a chaos waar deze vrouw manipuleert een situatie. Deze vrouw en haar partner. Deze vrouw had some sort of a spelletje met haar partner gedaan waar deze vrouw creëert
zo het is, ze creëert iets van. Je ziet, de dingen is dat maakt mensen, je krijgt heleboel geld terug. En waarom is dat jullie maakt mensen komen achter dat een vrouw uit some soort of ik weet niet, is je ex-vrouw of je ex-vriendinnetje. Maar deze vrouw staan in, zoals het jullie maakt mensen, gaat echt een issue met een ram, met een ram, nee, met een waterman-weeskal of tweeling. Nou, deze waterman-weeskal of tweeling, zij en haar partner of haar vrienden en kennis hebben iets gedaan dat was niet door de boek. Deze mensen hebben heel veel geld verdiend in een manier dat was niet door de boek en could create some sort of a contractual overeenkomst en geven het aan de mensen. En nou mensen is nou van op de hoogte recognize, sure. En nou zeg, dat is wat, dat is hoe ze aan zijn geld komen en mensen gaan nou recognize. In de laatste week, ik zie geld komt terug naar jullie, dus dat is zeer positief. In de laatste week, ik zie dat mensen nou recognize wat is gebeurd en waar, um, waar jullie kunnen help krijgen. En het is zoiets als jullie gaat, mensen gaat even aan jullie vertellen dat hey, kan je daar gaan, de mensen kan je helpen, oké? En dat wordt best wel goed voor jullie. Dus de emotionele situatie waar jullie hebben meegemaakt met een ex-relatie en een ex-huwelijk of dat soort of ding, het komt tot een eind omdat mens gaat nou recognize precies wat is gebeurd. Oké, some sort of a communicatie komt op en ik zie verdriet. Sommige van jullie had verdriet. Verdriet over een relatie. Want ik zie een kreef is nou verdrietig omdat de geheim van een kreef is nou boven water gekomen. En het is een situatie waar jullie tweeling recognize dat een kreef heb je gemanipuleerd en getekend, gespeeld. En het is een situatie waar jullie recognize dat een kreef had gewoon iets over de ogen en jou geblendeerd om in some sort of a chaos te brengen. En this kreef ken een goede vrienden en een goede kennis. Maar je ziet, je bent zo emotional over wat deze persoon heeft gedaan. Maar je ziet, wat gebeurt is dat je loopt weg van deze situatie. Is het te eerlijk? Is het some sort of a relatie dat was niet goed gedaan? Is het een vriendschap dat was ook niet goed gedaan? Je loopt weg en als je loopt weg, je sluit de deur achter jou, komt nieuwe liefde in je leven. En deze nieuwe liefde is hier om te blijven. Dus als je recognize, heel veel van jullie ontmoeten iemand nieuw. Oké, het is zoiets als wat ik zeg, jullie was in een relatie en je was thuis bij de mensen geweest en je komt achter dat die mensen zijn niet eerlijk oprecht met zaken. En doordat je recognize, hey, ik moet deze relatie achter mij verlaten omdat dit is geen gezonde manier dat ik aan mijn leven begin in een relatie waar ze ouders is nou een probleem, financieel problemen, waar ze had gewoon mensen opgeleid. Dus weet je, soms het is goed om jou, dit is een situatie waar je komt achter dat, ja, het is geen goede, het is niet een goede richting voor jou. Oké, er is echt geen goede richting voor jou. Het is deze richting dat je gaat op of je was in een relatie met iemand. Het is niet goed. Dus is een correctie. En het is zoiets als de universe komt in en laat je dat gesprek horen zodra je kunt een beslissing maken om in een nieuwe richting te gaan vanwege dat de richting dat je was on in dat soort van relatie. De moeder of de ouders was niet goed bezig, oké? En daar komt de kind terecht bij, omdat whatever de moeder en de ouders hebben terug
de kind is daar ook bij betrokken. Oké, ze draagt zijn naam. Dus mensen weten wie de kind is. Dus voor sommige van jullie, je recognize, hier moet ik even uit. Hier moet ik niet in. Deze richting is niet voor mij. Dit ga ik verlaten. En als je besluit om eind hier aan te zetten en nieuwe liefde komt binnen. Okay? Dus het is zeer positief, maak mensen. Geniet hiervan. It is a month van nieuwe liefde, and that is good. It's a month van nieuwe start. Nieuw ondernemers, nieuw positie op de workfloor, nieuw kennis komt in je leven. Ja, nieuw financial steun, geld. Dus als je financieel was een beetje uit de rij, een nieuwe start komt. Ik hou van jullie. Niet vergeten om te thumbs up. En ik spreek jullie in een maand. Namaste.